Wat een prachtige dag, Joert. En dan is het compleet maaitijd. Vliegen hier om deze tijd weet ik mooi waar. En hier een week hege temperaturen. Maar die temperaturen van nu komen toch nog wel wat heger uit, denk ik. Joen en vannacht. Ja, het voelt aan als een 3 of 4 graden. Een heldere nacht, dus komen ze op mist of mistbanken. Op de eiland lijkt die temperatuur wat heger, 5 of 6 graden. En de wind nog altijd nu het oosten maar komt, uit het noordoosten. En die is er haast net zwak of matig kreft in een treien. En dan morgen, het wordt weer een geweldige maaltijdsdag. Ja, zo wil ik het wel nemen, want de zinnen is er haast volop bij. Er is wel eens even een beetje bewolking letter en de temperaturen 16 tot 18 graden. Op de eiland direct onder het wetter loopt die temperatuur om bij de 14 of 15 graden. En dat komt omdat het wetter nog koud is. En die wind die gaat morgen, ik let erop het wat meer naar het noordoosten, zal matig wezen. Oost-noordoostenwind. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. En wat wordt het weer een geweldig weekend dan. Want sneeuw en staan is het gewoon droog. Maar temperaturen om bij de 14, 15 graden heen, kan het er best op terug. Nog altijd te warm voor deze tijd van het jaar. En als we dan zeggen naar de zinnen, die is er aardig bij. Er komt dus wat meer bewolking, maar het blijft droog. En manje is het nog altijd een volop buiten zwaar. Maar een temperatuur om bij de 13 graden heen. En ik dan vol op zinnen. Het lijkt net op te kennen. Nou ja, die kans op een omslag hield voor 1 tak een week. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.